Oh, ik zie je mast nou wel een beetje heen en weer wiebelen hoor. Oh, wat doe je? Oh, oh, oh. Wow, yo. Hele goedemorgen, wij gaan de video nu beginnen. Ik ben samen met Rebecca vandaag, of ik in ieder geval, ik ga met Rebecca mee en ze houdt van hoogte en van spanning. Ja, want daar gaan we van alles over zien. Wij hebben al echt een mooi eind gereden, want we zijn nu in Ter Apelkanaal. En dat is bij Groningen gewoon nog 3 kwartier. Het was echt een eind rijden. We lopen nu langs al de auto's, want op het einde staat de auto van Rebecca. En dat is de nieuwste. Ja, nieuwste 75 meter. En de hoogste dus. En de hoogste, ja. Ja, dat is niet normaal. We gaan dus vandaag de hoogte in. Deze kraan, of hoogwerker. Kraan, hoogwerker. Hoogwerker gaat dus 75 meter de lucht in. Ik zei net al vanmorgen voor de gein, zou ik hier niet doen, want dan staan we onder spanning. En toen zei je... Nee, dat is geen aanrader. Want vanaf meter of 5... Ja, daar springt hij over. Ja, dat is dus bizar, Ja. want Rebecca doet dus ook met de spanningsleidingen aan het werk. Maar dan meestal als het eraf is. En dan laat je altijd die gasten even testen, hè? Ja, inderdaad. Laat hun de schok maar krijgen. Wel verstandig. Goed, wat is de bedoeling? Nou ja, we gaan zo meteen eerst even naar Groningen. We gaan naar een telecommast. Ook werk wat we doen, dan ga ik jullie even laten zien wat we doen. Testen of jullie hoogtevrees hebben. Ja, nou, ik heb een schoon boksertje mee, dus mocht het fout gaan. Maar dan wat gaan we daar doen en hoe hoog is dat? Nou, dat is een meter of 40. Oh ja, Maar kunnen we we gaan... even inkomen? Ja, dan kun je er even inkomen. Maar we gaan natuurlijk ook naar volledige hoogte. Oké, cool. En dan ga ik jullie even laten zien wat we daar normaal doen qua telecomwerk. Ja, en daarna dan gaan we natuurlijk even de spanning opzoeken. Is goed. Nou, leuk. Ik ben benieuwd. Daar gaan we straks al meer over uitleggen. Wij gaan nu lekker rijden en dan zien we jullie zo daar. Helemaal mooi, we staan nu in Groningen. We zijn met de eerste zendmast aangekomen. Maar we hebben eerst even een stukje gelopen. Ja, dat klopt. Eerst even het terrein verkennen. Je weet nooit waar je uitkomt hier. Ja, je zei dat het heel wat vaker gebeurt, want masten staan heel vaak in het bos dus. Dan gaan jullie eerst even een soort van pionieren, kijken waar het is, waar je die auto neer kan zetten. Laatst was je ook al een uur aan het wandelen en dan wist je nog niet waar je die auto neer moest zetten. Ja, daar komt het wel op neer, ja. Ja, dus nou ja, wat jullie hebben kunnen zien met de hoogwerker, achteruit door de takken. Ik zie weinig beschadigingen, dus dat gaat gelukkig nog goed. Er horen wel een paar takken er langs komen, maar het is echt een smal pad. Wij gaan dus nu hier omhoog. We gaan gewoon laten zien wat het werk inhoudt. Alleen er is nu geen monteur bij, want anders zou je ook moeten wachten en doen. Dus we gaan echt gewoon puur het werk van Rebecca laten zien. We gaan hem omhoog gooien en ik ben benieuwd hoe ik erop reageer. Maar ik ga nu al weten, of ik weet nu al hoe de cameraman erop reageert, want die heeft hoogtevrees. Dus dat wordt superleuk voor ons. Goed, we gaan hem uitbouwen, gaan we het doen en gaat het me zeggen en dan ik ga kijken. En helpen. Helpen. Daar moet ik mijn handschoen aan. Moet ik zo'n stempel pakken? Ja, die mag je er vast uitpakken. Die dingen zijn zwaarder dan mijn toekomst. Dat is nummer 2. En kijk, zoals je ook kan zien natuurlijk, vrij logisch, maar hij moet natuurlijk deze ook een stukje uitstempelen. Deze poten kunnen natuurlijk ook helemaal tot hier. Maar we gaan die kant op, dus hij heeft zijn meeste kracht heeft hij aan die kant nodig, dat we niet dadelijk met dat bakje in al voorover gaan. Nou is Rebecca hem helemaal op aan het pompen. Zoals je kan zien hier op het schermpje staat die keurig waterpas, allemaal 0,0, 0,0. Dus dat is per poot en hier kun je dus ook per poot die poten omhoog of omlaag doen, inklappen. Ik weet eigenlijk nog niet zo goed hoe het werkt, maar ik leg het wel even uit. Oké, wat gaan we doen? Hij staat nu waterpas en nu? Nou, ik ga jullie nu even helpen met harnasje aantrekken. Jij gaat ons helpen. Oh, een harnas aantrekken. Ik dacht al, jij gaat ons helpen. Nee, dat is goed. Dan doen we een harnas aan. En dan gaan we zo meteen maar naar boven. We gaan hem uitpakken. Is goed. Erg benieuwd nog steeds.
Ik krijg wel een klam oksels. Kan door het weer komen of door de hoogte, dat weet ik nog niet. Geen angstplasjes in mijn bak, hè? Ja, nee, ja, ik hang hem zo overboord hoor. Hij is ook hartstikke vet aan de onderkant. Zag je even? Heel mooi. Heb je ook niet elke dag, hè? Wat? De dame die tussen je benen zit. Nou ja, niet elke dag meer, nee. En nou kun je veilig vallen. Vallen. Maar liever niet. Gaat het goed zo? Ja, gewoon goed strak. Goed strak. Hoe strakker, hoe beter. Oké, dat is goed. Nou, Zo, veilig. mooi. Nou, gaat de cameraman ook nog mee naar boven? Ja, hij moet ook een tuigje aan. Nou, dan moet hij er ook in aan. Nou ja, zoals Rico zou zeggen, albino Geert. Maar ik moet me wel even insmeren, want ik ga nu nog dichter naar de zon. Oh, dat is wel heel veel. Heb jij er ook last van of niet? Ik ben al hartstikke bruin van al dat in de zon staan. Ik ga me lekker even insmeren. Oh, dit wordt een Ik heb veel te veel natuurlijk. Nou, beter iets te veel. Zo zie je er al die Duitsers ook op het strand zitten. Oké, we gaan beginnen. Nou, ik zou zeggen, kom aan boord. Instijgen. Deurtje open. Hij is ook helemaal uitgeschoven. Die bak is niet 2 keer zo groot geworden. Hè? Nou, mag je hieronder aan vastzetten, als omhoog. Hey, kijk, nu gaan we pas voor de eerste keer uitschuiven. En dit is al echt hoog hoor. Oh. Nee joh, we staan op 29 meter. 29 meter. Oh, daar rijdt ze de hand niet voor om natuurlijk. Kom op. Maar ja, als je dit niet gewend bent en je staat in zo'n open bakkie. Ik moet eerst nog maar een beetje vertrouwen krijgen in het apparaat. Kijk, hij gaat nu pas, begint hij een beetje met uitschuiven. Lars die durft niet meer naar rechts of naar links te kijken. Ja, en we zijn er nog lang niet hè, kijk dan. Misschien red je het nu wel. Kijk, wij zijn al 29 meter hoog. Helemaal daar gewoon. Ja, dat is wel mooi. Nu hebben we een keer geen drone nodig. We gaan hem zo meteen even goed wel opstarten om te kunnen laten zien hoe hoog het nou echt is. Ja, je hebt wel een mooi uitzicht op je werk. Ja, dat dacht ik ook. Lang niet gek En tot wanneer gaan jullie nou nog de lucht in? Welke omstandigheden gaan jullie niet meer? Onweer gaan we niet naar boven. Oh ja. En meer dan 12,5 meter per seconde aan wind. En wat is dan de windsnelheid ongeveer? 1, 2, windkracht 3? 6. Oh, 6? 6. Nou, ik zou bij windkracht 3 al zeggen. Maar dan gaat je bakkie ook wel. Ja? Dan ga je rustig 1,5 meter overzij. Hey, terwijl we nog aan het uitschuiven zijn en dat gaat steeds verder, want die hele hengel die hangt ongeveer naar beneden. Zelfs met vissen joh, die hengel die zie je gewoon helemaal dit doen. Maar goed, een boom als die niet beweegt dan breekt hij ook af, dus ik ga er maar vanuit dat het goed gaat. Oh, we gaan omhoog. Ze heeft voor in de winter, of voor nattigheid of weet ik veel, als het bevroren is bijvoorbeeld, dan zit er vloerverwarming in die vloer. Dat die vloer kan ontdooien, dat ze zelf niet onderuit glijdt. Dat kan je aan de onderkant mooi zien, er zitten van die platen en dan kan ze het ontdooien. Niet zozeer voor de warmte, maar gewoon voor de veiligheid. Oké, we zijn nu een stuk dichter bij de mast. Ja. En normaal gesproken, dan sta jij hier ook, dan bedien jij de kraan. En dan gaat er een monteur mee. Nou ja, zet hem maar zo neer zoals je hem dan neerzet voor die monteur om te laten zien hoe dat het werkt. Ja. Want aan deze kasten werken ze dus dan. Want wat zijn dit voor kasten? Nou, dit is een antenne, dat grote ding wat je ziet. Oké. Die nou ja, zorgt dat mensen hier kunnen bellen. Ik kijk meteen even of ik verbinding heb. Als je dichtbij bent, wordt de verbinding wordt het minder, slechter. Hè? Ja, want net was het ook wel slecht iets versturen. Ja, hoe dichterbij je bent, hoe slechter het bereik. Oké, ik zal er even een paar loshalen. En dan kijk ik wat er gebeurt. Ja. Nee joh, ja, ik kan nu niks aan doen, maar ik zie wel dat er van alles aan hangt. Er hangen nog een paar kasten naast. Ja, ja. En wat doet er nou? Want ja, het is niet jouw normale werk natuurlijk. Nee. Maar wat doen ze hoofdzakelijk dan? Onderhoud of vervangen? Of... Ja, vaak antennes vervangen, dan komt er een heel nieuw systeem. Die hele bak? Ja, het hele ding wordt vervangen met al die kastjes die erachter hangen. Dat zijn RRU's. Alle kabels worden vervangen dan. Want mensen willen steeds meer hè.
Het internet moet steeds sneller, Ja. het bereik moet steeds beter. Hoe lang sta jij wel eens in de lucht? Hele dagen sta je, en dan ga je af en toe even tussendoor naar beneden. Maar als zo'n antenne moet worden gehangen, sta je rustig 2 uur achter elkaar boven. Ik snap nu meteen waarom Mateco zwarte werkkleding heeft. Want als je zo ziet hier, van dat tuigje wordt het vanzelf al zwart. Maar ik dacht, als het aan de binnenkant nou ook begint te verkleuren, door de hoogte, neem ik voor de zekerheid maar even een boxertje mee. Ja, je weet het niet. Hetzelfde geldt, scheet ik wel half in mijn broek. We gaan even kijken hoe die invouwt. En dan zijn we voor hier klaar. Het was gewoon een soort van demonstratie hoe het dan werkt. We gaan hem dus hier invouwen, stempels weer inklappen en dan gaan we weer door de bosjes weg. Oké, van zijn handrem in zijn R. Nee. Jouw gezicht ook. Ongelooflijk. Ja, skitterop mooi. Had ik even, hè. Oké, daar gaan we. We zijn klaar op de klus. De klus is geklaard. Wel op de weg houden, hè? Ja. Ik moet even de buren staan, hoor. We gaan nu dat kleine paardje weer af. Ik zal hem niet in het greppeltje sturen, maar ook een beetje uit de boompjes. Hoe zit dat ernaast? Ja, nou, een beetje vreemd. Ja, daarom. Ja, een beetje onwennig. Goedemiddag, we zijn op een andere locatie aangekomen, maar hier moet je dus een lange broek aan, verplicht. Dus ik heb even een lange broek aangetrokken, het hoogteverschil is meteen te merken. Hier zijn dus, we mogen dus hier niet de lucht in, want we hebben geen vergunning. Het zou wel leuk zijn, maar we dachten we laten even locatie zien wat Rebecca normaal gesproken doet. Hier staan dus wel al de masten. Ja. Ja? Ja, dat klopt. Moet jij hier van de week nog aan het werk of ga jij hier wat doen? Ja, volgende week weer. Dan gaan we hier kabels trekken. Oké, en hoe werkt dat? Goed. Mooi. Dan gaan we naar de volgende locatie. Ze maakt hem ook gewoon, hè. Ik vraag uit interesse, hoe werkt dat? Nou goed, ja, nou oké. Ja. Dan stap binnen en dan... Het is wel waar. Ja, het is wel waar, ja, Ja. ja, je hebt gelijk. Maar ze doen het dus per hoeveel masten een kabel eroverheen? 10 masten. En dan gebruiken ze die rollen voor? Ja, daar gebruiken we die wielen voor. Ja? Daar gaat, nou ja, eerst maken we door elk wiel een kabel naar de grond toe. Ja, ik sta een beetje stijf, dus ik Die loop niet heel makkelijk. binden we allemaal aan elkaar vast. Ja? En vervolgens trekken ze dan in één rit, trekken ze van al die 10 masten, trekken ze dat allemaal op één grote lier. Heftig, maar Ja. 10 masten, als Ja. ik het zo een beetje tel, dan ben je bijna een kilometer verder. Want hoe ver staan ze uit elkaar? 100 meter, 200 ja, meter? 200, zoiets. Zo, dan ben je gewoon, nou, 10 masten, even uit mijn hoofd, 2 kilometer. Dat is, wauw. Wel goed. Ja. Maar ik zie nou ook allemaal zo'n blok ertussen hangen, Ja. met een spanband. En dat blok dat hangt nou, zo'n stuk boven de grond. Waarom is dat? Dat is omdat die masten nu er nog in kabels zitten, anders gaan zwiepen. Ja. En ja, dat vinden bewoners niet zo heel leuk. Oh, ja, Hij gaat zijn echt ze niet bang. omvallen, maar hij gaat een beetje zo in de wind. Oh, dan zijn ze bang dat ze misschien op hun Ja, huis ja. vallen of iets Ja, ja. anders. En hebben ze uit voorzorg hebben Ja. ze zo'n blok erin gehangen. Hoop gedoe eigenlijk. Ook nog zo'n blok erin. Ja, Nou, ja. leuk. Voor hier zijn we klaar, maar jouw collega is dus wel ergens anders aan het Ja, opbouwen. ja, dat klopt. Gaan we daar even kijken? Nou, we gaan zo meteen nog even langs rijden. En Gewoon vol gas. vol gas. Yo. Hoi, collega. Bedankt. Hè. Ja, Nou, is dat. goed. Schiet lekker op, dan kunnen we nog even wat eten ook. Gaan we doen, we gaan die kant op en we gaan hier rustig keren, want ik reed hier de platen op. Toen zegt Rebecca niet te strak draaien, want anders gaan de steltonplaten door de starre assen gaan meedraaien.
of die komen omhoog. Dat wil je niet. Dus we gaan hem hier even een paar keer heen en weer steken dat we niet te veel aan het sturen zijn. Dan rijden we er weer vanaf en dan gaan we die kant op. Tot zo hè. We zijn weer bij Mateco op de zaak. Daar gaan we hem nog even naar de maximale hoogte gooien. Omdat we daarna, straks stonden we een beetje op mulzand, grind en daar kan hij niet maximaal. Dat gaf hij ook aan. Maar ik wil jullie even de beleving geven, net als de cameraman. Daarom heb ik al de GoPro op mijn hoofd. Hoe dat eruit ziet en hoe het voelt, helemaal daarbovenin. Maar dat was zo mooi, dit kan ik jullie niet onthouden. Dit is de cameraman in volle angst op 50 meter hoogte. Nog 20 meter. Hij was zo bang joh. Spathader op zijn voorhoofd. Nou, dit was zo mooi hoor, zo'n momentje. Hij was echt te bang. Maar we gaan dus nu nog 25 meter hoogte. Ik was hoger dan waar Lars op schrok. Daarnet konden we maar tot 65 meter, dus we gaan nu naar 75 en de maximale uitschuif. Want dat was straks 25 en dat wordt nu 40. Dus we staan gewoon bijna aan de andere kant van het gebouw. Dus kikken, dus we gaan omhoog. We gaan nog even een keer. Ben je er klaar voor? Zeker, ik altijd. Ja, daar gaan we jongens. Dit is nog niks, hoe hoog zijn we? 34 meter. 34? Ja, dus dat is inderdaad nog helemaal niks. Oh, ik zie die mast nou wel een beetje heen en weer wiebelen hoor. 70. God, er is wel een eind de lucht in hoor. Ja hè? Niet gek hè? Ja, oh, wat doe je? Oh, oh, oh. Wow, yo. Dat bakkie, ik weet niet of jullie het konden zien. Daar wel een beetje denk ik. Maar dat bakkie dat ging ineens zo. Maar op deze hoogte is het, ja, dus daar straks had ik er echt niet zoveel moeite mee. Maar op deze hoogte, dan vertrouw je wel dat hij op een gegeven moment stopt. Nee, of niet? Wat lach je? Deed je het expres? Een beetje. Ja, mooi. Nou staat hij helemaal te bungelen zeker. Nou, naar een vishengeltje. Hij is wel een end hoor. Je kan gewoon nog over het gebouw heen zo te zien. De hoogwerker is weer helemaal ingeklapt. We staan weer beneden, veilig op de grond. Het was weer een hele happening. Lars die heeft weer, nou, zoveel kleuren gedaan. Hij was weer bang hoor, maar we moesten gewoon even met z'n drieën nog naar boven. Hè? Wat vond je ervan? Ja, ik vind dat jullie het prima hebben gedaan. Oh, hartstikke leuk. Ja, en Lars? Nou, voor de eerste keer. Met elk schokje was het Maar op zich was dat wel leuk juist ook, want wij geven geen kick eigenlijk. Dus dat is niet zo spannend. Dus als er dan iemand bij is die wel hoogtevrees heeft, dat is juist mooi. Maar ik vond het gezellig, je hebt het goed uitgelegd. Maar om nou eventjes nog een beeld te krijgen van jullie werken met die hoogwerkers. Ja. Maar nou zijn we vandaag bij Zetmas geweest, maar ook bij een hoogspanning. Ja. Maar wat doen jullie allemaal nog meer? Want jullie doen ook bij kerken bijvoorbeeld. En wat... Nou ja, stel je voor dat wijzers van de kerktoren moeten worden vervangen, van de kerkklok. Of op tijd worden gezet. Ja, kan ook nog. Glazen wassen. Oh ja? Ja, maar ook. dan neem je dus een glazenwasser mee? Ja. Altijd neem je iemand mee, een specialist? Eigenlijk wel, ja. Je wil niet dat ik glazen ga wassen. Nee? Nee, dat wil je niet. Thuis kan je niet naar buiten kijken? Nou ja, dat is dus mooi. Maar kijk, dat soort dingen doen ze dus ook allemaal hier hoor. Met deze enorme hoge hoogwerkers. Want het is echt niet normaal. Als je daar boven staat, het is echt een end. Ik vind het wel echt top, echt klasse van je hoor. Want je staat daar zonder kick te geven met windkracht 6, zonder problemen, sneeuw, hagel, ijs, maakt het uit. En je gaat gewoon naar boven. Dus echt super bedankt ook voor het uitleggen. Nou bedankt, dan ga ik bij deze kniepie Kuipers on Tour afsluiten. Wil je ook op de hoogte blijven van de video's?
Doe even abonneren. Als je het belletje doet, blijf je sowieso op de hoogte. Want dan krijg je meteen een pop-up melding dat het een nieuwe video online staat. Het kost helemaal niks, het is gewoon gratis, dus dan kan je op de hoogte blijven. En vond je het leuk? Samen met Rebecca en mij in het bakje bovenin, doe een blauw duimpje. Gaan wij volgende keer weer een dikke video maken. En dan zien we jullie allemaal volgende keer bij Kniepie Kniepie Kuipers. Ik heb nog een helft van een cameraman mee, jongen. Rebecca die ging even zwenken. Hij stond al even zo. Niet doen. En die spatadem, normaal als hij bukt, heb je een spatadem op zijn voorhoofd. Die is nu 3 keer zo groot. Die staat gewoon zo.